Het is altijd goed om groente en fruit te eten. Dit zorgt voor genoeg vitamines. Wie van RTV NOF gaan op onderzoek uit of we met bepaalde groentes en fruit en coronaproof worden kennen. Nou, dat wordt een heel toer om coronaproof te worden. Maar ik denk wel dat we wapen moeten bij vitamine, dat is heel belangrijk. En we moeten natuurlijk wat weerstand hebben. En ja, als we weerstand hebben willen, dan moeten we gewoon zo eten. Eigenlijk moeten we er ook een beetje om denken dat we vooral meer groente eten. En ook producten met vitamine C in zitten. Nou, vitamine C is natuurlijk een citroen, die had een hele prutte. Vinden we net zo vol om die zaalendig op te drinken. Maar dat kan wel een beetje in wat wetter. Een glasje sinaasappelsap pakken we nou op te eten om uzelf ook wat in te dekken natuurlijk. Maar er zijn ook een heel soort groentes. Een broccoli is een product wat eigenlijk ons lichaam oproemt. Vrij radicaal. Dus wij willen ons lichaam altijd wel denken om de jaren daarna thuis. En broccoli is heel gezond om ons lichaam schijn te maken. Dat wordt ook door verschillende mensen meerdere keren in de week eten. Die zeggen gewoon van ja, dat wil we hebben, want dat is goed voor ons. Verder, verse groenten tot dit vitamine natuurlijk. Hey, en notamijt die er aan komt, dan beginnen we met de nieuwe groenten al. Ja. En dat wordt wel gewoon terug, die worden wel gewoon kweekt. Groenten zijn er dus nog genoeg. Ook de producten uit het buitenland wij. Eén ding wat uiteindelijk een beetje krap is, dat is de gemberwortel en de kurkuma. En ja, dat nou correct waar producten zijn die heel vaak uit China komen. Dus we hadden natuurlijk een schofje gewoon dat er niks bij kwam. Het komt nou weer volop. Maar een kurkuma is een ontstekingsremmer. Die zorgt tot de ontsteking, dus vetblauwen dus. En daarmee direct een hele grote vraag in de kamer. Dat is nou misschien 10 keer zo vol als normaal, misschien al wel vaker. En dat je ook steeds meer in shotjes. En dat de mensen zeggen, nou we nemen alle dagen even een shotje. Zo hopen we dat de ontsteking in het lichaam wat bij kan. Een soort vitamines uit groente en fruit. Maar er zijn zelfs nog meer tips. We krijgen natuurlijk ook een hele prutte vitamine de laatste dagen van de zinnen. Dat vind ik heel belangrijk. Maar we willen gewoon erin een glasje sinaasappelsap of wat citroensap. En rust nemen, vooral rust nemen. Jongens, net een letterbed. Maar echt rust nemen, dat is belangrijk. Zodat uw lichaam echt weerstand houdt aan dit virus. Net alleen uw lichaam, maar ook het lichaam van Ben is kwetsbaar. Eén gewoonte is er nou bij een hele prutte mensen net. En dat is het stukje fruit in de pauze. En eigenlijk moeten we dat wel aanhouden, want ja, die band die moet natuurlijk wat weerstand hebben. En ze wint nou correct wend om alle dagen een stukje fruit te nemen. En nu leren ze dat misschien in die PMA weer. Dat moet eigenlijk net. Dus die gewoonte moeten we er wel in houden. Ook in de groentewinkel is het coronavirus merkbaar. De klant die komt een keer minder vaak. Die zei gewoon van nou, we nemen nou even van een dag extra mee, zodat we net zo vaak heen hoeven. Want ja, we willen liefst zo min mogelijk mensen treffen, want ja, we moeten die oral meters bewaren. Hè? Maar ondanks de situatie, wordt er zo'n oplossingen. We zijn ook zoveel, we moeten toch een keer denken aan een webshop. Om de mensen toch de boodschappen thuis te brengen. En daar zijn we dus nu druk mee bezig om dat voor elkaar te krijgen. En dat zien we ook in heel Nederland, ze zijn al hier aan de gang.